Mij is gevraagd wat ik nou eigenlijk het mooiste plekje vind van Utrecht. Of het plekje waar ik de meeste herinneringen heb. En voor mij is dat eigenlijk de zwerfsteen die op de Oude Gracht ligt. En waarom zult u zich misschien afvragen? Als kind zijnde, ik woonde in de Kroezestraat bij de Uitvaartseweg, werden we altijd opgehaald door oma. En als oma ons ophaalde, mochten we of heen met de bus de stad in, of terug met de bus de stad in. En wij kozen er altijd voor om heen te gaan lopen en terug met de bus, ik en mijn broer. En dan liepen we eigenlijk vanaf de Jutphaasseweg, ik woonde op de Kroezestraat. En dan liepen we zo recht door de Twijnstraat in. En dan kwamen we op een gegeven moment op de Oude Gracht, bij de steen. En dat was dan eigenlijk ons eerste rustpunt. En daar stopten wij dan met oma. En oma haalde dan een zakje uit de tas met koekjes. En dan kregen we een koekje en dan rusten we heel eventjes uit. En zodra we uitgerust werden, liepen we weer verder de stad in. En daar gingen we dan gezellig met oma de winkeltjes doen. Even wat drinken bij Van Angeren. En dan kregen we altijd een pleet royaal. Het was een bordje, daar zat een beetje ranja op. En er zat een kroketje op en een verrassingje. En dat is eigenlijk onze herinnering aan deze zwerfsteen.